De Franse bezetting, ja, die heeft ons alleen maar ellende gebracht. Ho, ho, ho. En die belastingen die we moeten betalen, dat is toch niet normaal? Bonjour. Ah, bonjour. Ja, en de dienstplicht, hè. Onze jongens moeten in hun leger. Ja, worden ze afgeknald op verre slagvelden of ze vriezen dood in Rusland. Zo. En nu moeten we weer allemaal dezelfde meeteenheid, de meter. Ja, wat moeten we daar nou weer mee? Ja, dat moet van de Fransen en de kilo en de liter hier lekker belangrijk. Huisnummer, straatnaam. Ja, maar ik word er zo moe van. Ja, houd het toch nooit eens op. Ja, en ze smijten met onze centen. Zo, die Franse koning die bouwt aan de lopende band paleizen van onze centen. Schandalig. En weet je wat ze nu weer van plan zijn? Gezondheidszorg voor iedereen. Ja, nou ja. Nou ja, zeg over armenzorg. Armenzorg moeten wij gaan betalen voor de armen van de gekken. Maar toegegeven, één ding hebben ze wel goed gedaan. Het Rijksmuseum. Voor harde wegen. Koninklijke bibliotheek? Wel, nee. De hekjes. Oh ja. Ze hebben hekjes om de grachten gezet. Ja, vroeger vielen de mensen gewoon dronken de gracht in. Ja. Hop, ploink. Ja, maar nu niet meer. Nee. Want nu hebben we de hekjes. De hekjes, dankzij de Fransen. Nou, bedankt Fransen voor de hekjes. Nu kunnen we extra veel zuipen. En omvallen. Oh, doe maar een lekker rood bordeautje. Want wijn maken, nou dat kennen ze hoor, die Fransen. En kaas. Oh, lekker. Stukje brie. Oh, heerlijk. Oh. Nou, dan leven we toch ons god in Frankrijk. Lekker hoor, alle paardjes. Tot paardjes. Oh, heerlijk, daar heb ik ook zin in. Hier een glaasje wijn. Stukje kaas. Vive la France. Vive la France. Oh, la la.